Hoe gaat het met die lampion? Is die nog een beetje heel? Oh nee, hè? Op naar Beppe? Klasje. Beppe klasje. Hey. Beppe klasje. Goeiemorgen. En na je? Oh, bist u verdrietig? Ja, dat is een beetje verdrietig, want die mocht net onder een lampion komen. Maar ik ben zo bang dat die stikt. Nou, die lezen hier, hè? Vindt u die zo mooi? Dus dan pak maar met een van Disney, want ik denk toch dat we die naar dwang. Was die, hè? Zullen die hier op mijn zitten? Kom weer eens even zitten. Kom weer eens even zitten. Hier wel. Maar doe eens even zien hoe mooi het is. Hoe vind je die? Die is mooi. Dat is even zien. Ja. Zo, ik heb er hier omheen. Zo. Ik heb hier omheen zetten. Tada. Joh, wat is het Sint Maarten? En wat doe je maatje? Als je maakt er hier. Zie je zit er hier. Is die mooier? Die vind je wel leuk. Nou, gelukkig. Zie, ik kan dat ook al even zien. Zie je? Tada! Van de morgen hebben we visite. Van Ildo en Jitje nog. Van mijn twee zussen. En dan Joet natuurlijk maar de lampion nog erin. Nou, dat is een beetje wat we Joet op de planning hebben. Maar net steken, maar het is wel saai. Nou, dan alleen nog even zien hoe dit al vast, hè? Speltje. Zijn die zaken? Die is voor zaken. Je hebt zaken uitzocht. Die maken. Ja, die is voor zaken. Dit is meest toe alle jaar wel haar. Wel voorzichtig, mij. Net stikken. Welke vis doet het mooist? De tijger? Sint Maarten, Sint Maarten. Kijk die? Ja. Wauw. Wauw. Nou ja, we gaan nu nog even naar de winkel. Men moet nog even dingetjes ophalen. Mijn winkel. Doe eens mij naar de winkel. De bloos net al in het thuis, toch? Mijn winkel. Dus mij? Ja. Ja? Hilde gaat mij naar de winkel. En dan mag we een paar dingetjes ophalen. En men mag nog even 2 pakketjes weer waarom drinken. Ik die mij. De lampion mij? Ja. Mijn stissel, mij, de roze. Zal ik die mij nemen? Ja. Nou, neem je die maar naar de winkel. Zeg je beet houden, je vast houden. Ja? Nou ja, dat is een beetje op de planning van Jood. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je Jood bij mij. Wat zei dat? Doe eens met Mammy sturen? Nou, Mam stuurt zelf wel even, joh. Ja, jij die wel? Ja, Mam gaat sturen. Doe eens net met Mammy sturen. Dat is toch een mooie lampion? Is het feest? Wauw, zo mooi. Naar de winkel daar. Naar de winkel daar. Ben je klaar voor? Ja. Okido. Nou, we hadden pakketjes retour. En hoe gaat het met die lampion? Hoe gaat het met die lampion? Is die nog een beetje heel? Oh nee, hè? Oh nee, hè? Mem kent die exact goed, hè? Ik wist het al. Maar gelukkig hebben we reserve. Zijn we naar huis? Waar komen Lois en Famke? Lois en Famke. En ik is toen mooi met die nieuwe boat. Als ik goed bootje met Famke en Lois heen. Bij de taart en de poppenbedje en de keuken. Zullen we gaan naar huis? Ja. Ik is een mooi bootje met Lois en Famke. Op naar huis. Nou, ik ga eigenlijk nog batterijen halen. Zullen we eens even zien dat de jachtjes van de lampion ik werk. Oh, dan ga ik er nooit verloren. Ja, Poes vindt hem wel mooi, denk ik. Hey. Mooi. Even zien.
Want alle andere batterijen ben natuurlijk alweer opgegaan om zaken zien raceauto's. Even zien. Die is van die. Maar zullen we hem die ons nog even bewaren? Anders has June helemaal niks mee, denk ik. Oké. Oh, die doet het. Luchtje. Die doet het. Ja, dan zit het luchtje. Ik kan proberen. Want er ik wat in. Batterijtjes. Oh, dat het net, hè? Ik denk dat zaken. Oh, een van de stakjes aan het. Zaken? Nou, let's see. Ja. Yes, ze doen het beide. Nou, ben je klaar voor op een Nijmegen, joh? Oh, mooi. Nou, goeiemorgen. Wat had hij al hier gekregen? Een vlieger! Wauw, met mijn machine. Oh, wat mooi. Wauw. Wat zijn ze danken, Famke? Maar Famke maar even chillen. Wat voor cadeautjes heeft ze al gekregen? Let ze die ophangen? Let maar op Famke zien. Wat voor cadeautjes heeft ze al gekregen? Ja, een keukentje. En een bedje. En een K3. Maar ze zei, een cool pakje. Dit is van K3. En een boek. En jermbandjes, meidje. En een groot poppenhoes. Maar die poppenspul. En waar is dit heel? Wat is hierin? Tja. Maar stem maar eens op drukken. Huh? Wat is dat? Ik is mijn kroepen s'nachts. Een liet luchtje. Ik heb maar een bedje. En nog deze. Tja, maar hier maar eens op drukken. Die. Oh. Tja, lampjes erin. Kijk maar op bed. Wat Jerk? Waar komt er aan? Lois? Ja. Loisje! Lois, binnen! Hallo! Oh. Ik ga wat kinderen voor je nou. Dus toen wat mensen kennen. Zullen we het in de hoes doen, jongens? Kom! Ho, ho, rustig! Oh. Ja, ze had het nooit in de gaten, ja. Nou, let's... Meisje maar hier. Let's even zien. Dit is wel goed inpakt. Ja, wel even. Ja. Weer wat procespapier. Oh. Oh, wauw, Elsa. Nou jongen, mama even zien. Ik ga hulp in de tractages. Omdat het zo niet zijn. Nou, ik heb er eigenlijk net zo zin in. Het moest van u. Het moest toch. Dus het idee. Een 7 min fin. Hier doen 2 hier. En dan doen we hier nog popcorn in. En dan nog een houtje eromheen. Maar ik ga gelukkig hulp. Bergen aan zusjes. Bergen aan. Wat heb je voor lekkers, Lois? Poffertjes. Heel leuk poffertjes. Welke kleur wat al je bent slaan? Oh, wat leefje. Wat die hier dan? Geel. Goed zo, Famke. Goed, ja. Ik kan er nog meer los. Dan doen we aasen. We aasen even knutselen. Dan gaan we eerst even eten. Lezen we het even aan de kant. Goed zo. Dan gaan we eerst... Ja, je leest nog volle meer. Bewaar het tante zo heel goed. Dan gaan we eerst even eten. Ja? Dat is van Ilda. Die nog even bij. Je laat die maar mooi lezen. Famke gaat zo aan de kant. Ik ga eerst maar eten. Lekker eten. Ik vind het leuk. Leuk feestje, Lois. Ik heb mooi pasjes bij. Naar de chances. Handjes omheen. En handen we naar de chan. Heel druk. Handen omheen. Handen omheen. En de handen naar de chances. Oh, heeg. Zwaaien. Oh. En naar de voetjes. Tja.
spul weer aan de kant. Zo. Famke zit nog mooi voor de televisie, voor vestjes. En ik zou Ildo op bed brengen, maar die ben nog zo aan het bordje te gerren. Hey schatten. Ben je nog zo mooi aan het bordje? Wauw. Zit een popkin? Ja, zus. Ach, wat leuk. Oh. Past net? Nee, dat past net, schat. Ik zou wel, ik wil hier blijven. Oh, ja, hebben ze. Auto. Trein. Nee. Trein, ja. Hé, maar toen had ik een bedje koesen. Vis. Dat was steeds nog helemaal lauwers bordje. Oh, stof, ja. Was toen een bedje, was nog helemaal lauwers bordje. Oké, nou, maar nog één bordje. 10 minuutjes, dan was het wel een bedje, oké? Lauwers, je kan nog 10 minuutjes bordje, dan moet Ildo koesen, oké? Ik nog even bouwen. Ja, Ja, maar hier kan je dan net met bordje, want Ildo koest hier, hè? Dus kun je nog 10 minuutjes bordje, ja? Nou, en dit scheelt met heel soort werk. Ik hoor nou alleen nog maar de popcorn erin te doen en een touwtje eromheen. Dus zusjes, bedankt. Bergen nou. Hey, ik wil je hulp. Ja, ik denk dat Dok misschien wel even. Ja, ik zou heel veel bed brengen, maar die zei ik kan gewoon helpen. Oh ja. Wie was er wel bed chillen, ja? Maar ze die fles aan het kleedje. Ja. Ik snap het wel. Ik snap het wel. Maar we doen het al. Waar doet mij om Ildo een bedje te brengen? Nou, kom met mij. Maar die hem tillen, Ildo, of lukt dat zo? Oh, dat wil ik het zelf wel. Nou, lijkt het wel een pinguïntje, hé. Vind je net los, Ildo, lijkt het wel een pinguïn. Ja. Wat gezellig. Nou, als er nou net lekker koekjes maakt, dan weet mij het ook niet meer. Wil je me Ildo nog een tuutje, ja of net? Ja. Tuutje? Nou, we zijn een heel eind kraam, Ilse en ik. Fine gaat naar huis. Ilse krijgt naar huis. Ik leeuw het van nou eerst wel even. Ik zal het jongen wel even verder maatje, maar Jelke, denk ik. Best nog wel een hele klus. Allereerst schroefjes en dingetjes. Maar het begin is er. Wel heel leuk trouwens. Maar een lift en een trap. Super grappig. Dus nou, ik zal nog even wat was opvouwen. Zit je hem net maar vervelen. En dan als ze mij de ben. Ik denk dat zaken nog een bord had vanmiddag. Die mocht bordjes. Ik weet net of er te bordjes gaat of wat er hier komt. Dat zie je wel. En dan nou, op een nijmiddag en Joen even mij de lampion. Oh ja, en dan vinden we dus een bordskip. Dus die had nog even popcorn van mij. Dan. Dus dan ging dit echt al een uitje. Dan ga ik de tractatie leuk, leuk. Ildo is wekker. Zagen het treien botters mij dan. Ik heb voor jou een trein. Ja, dat zei ik krijg. Dus de treien botters maar vast. Hoi. Dus ik nog een bakje koffie. Ik denk dat ik dat wel even hamer bij jou van die drop te maken zeren. Hallo. Hallo. Hey, mosje. Zullen we even kleren dan? Ik mag goed. Nee. Kun je niet naar onderbroek omrennen blowen? Ze zei ik van, oh jawel, dat kan wel. Ik doe eerst koffie, dan maar even naar kleertjes, jongen. Ze stond het fjouwer door de badje, want ze zullen Joen al je Sint Maarten erin. Dus ik zei, ik ga me nou nog maar correct even op de trampoline. En dan aanlekken naar huis 2, die kan zelf fietsen naar huis. En die horen we het een fjouwer ophellen. Dus rust in het toko. En dan aan ze nog even Sint Maarten dan. Maar doe ik Joen nog een keer, hè? En Joen is het echt donker. Waar is dat dingetje dan? Wat denk je? Dit, hè? Je moest omheen drukken, zo. Je zus wel, ja? Oh ja. En dan, Joen, als tu weg was met die vriendjes, dan is het heel tjuster, dan is het beter. Misschien maakt dat jachtje hem even jaren, want dat is het vetste als dan. Maar dan zit ik in de midden, het just haast net, joh. Het verschil. Maar daar is juist hem het meeste. Ja. En nou gaan we op naar Beppe. Klasje! Beppe Klasje! Hey, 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 hey. Beppe Klaasje! Even roepen. Beppe Klaasje! Beppe! Beppe, we weten nou. Ja, daar is ze. Jongen, jongens, hè? Sint Maarten, Sint Maarten. De koeien hebben staarten, de meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus aan. Wat ga je even moois? Wat moet
Dan was het een beetje in het echt in nog. Dit is ook al een beetje echt, maar dan was het echt. Ja. Oh, maar wat is dit leuk. Oh. Deze is van mij. Oh, wat is dit? Ja. Oh, wat mooi. Wat is dit? Ja. En dat is naar je sjaal. Ho, stroekel je voorzichtig. Gaan we drank gewoon met aan bebberrennen. Zal ik het dan wel? Nou, zo ga ik van naar binnen, hè? Oh, wat maak je van meer dan? Wat jong. Snoeken. Een snorken? Ja. Oh. Dan wat een Inkesjongen, dan een Inkesjongen. Sint Maarten. De koeien, hebben staten. de meisjes hebben rokjes aan. Daar komt Sint Martinus aan. Applaus voor jezelf! Oh ja, dat is ja. Ga je maar mooi met Beppe Klaasje mee? Lekker. Zullen we naar huis komen? Ik wil. Oh, grafke. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtunkel heet en vind je het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Oh, mijn vlog. Oh, heb je dit? Let eens zien.